Dan een tweetal programma's die ik vaak gebruik. Een daarvan is Loopback. Loopback van het merk Rogue Amoeba. Loopback en SoundSource. Loopback is een programma dat je in staat stelt om van de verschillende programma's die je gebruikt eigenlijk een soort geluidskaart te maken. Dat klinkt misschien een beetje vaag, maar om je een voorbeeld te geven, Safari. Ik krijg vaak een beetje de vraag: hoe neem ik YouTube op? En nu heb je daar programma's voor, zoals YouTube Downloader en dat soort werk. Soms een beetje twijfelachtige programma's. Ook de bronnen waar je het van downloadt, niet helemaal betrouwbaar. Soms een beetje omslachtig. Ik heb dit programma gewoon toegevoegd. Nieuw virtual device. En dan kan je dan aan en uitzetten. En dan kan je een routing maken. Dus de verschillende sources. En waar je dat naartoe stuurt. En of je dat beluistert. En vervolgens kan je Safari binnen in je DAW laten komen. Dus als input in Ableton of in Logic. En je zet dan je DAW in opname. En vervolgens YouTube aan. En dan neemt hij gewoon YouTube op. Kan ook erg handig zijn om bijvoorbeeld lessen te geven of online samen te werken of dingen uit te leggen. Je kan dan het geluid van je microfoon samen met het geluid van je DAW of in een Skype-gesprek voor OBS, et cetera, kan je dan gebruiken om vervolgens te sturen naar de verschillende programma's. Dus Loopback is echt een aanrader. En het andere programma wat ik veel gebruik is SoundSource van hetzelfde merk. En dat stelt je in staat om het geluid te besturen. Dus bijvoorbeeld waar het geluid naartoe gaat. Dus je outputs. Dus of het naar je boxen gaat, naar je koptelefoon, naar je televisie, naar je geluidskaart. En hoe hard dat is. En je kan het ook in één keer muten, dus microfoon muten en je boxen muten, dus in één keer uitzetten. Je kan programma's verschillende volumes geven, dus is Safari bijvoorbeeld erg hard in verhouding tot iTunes, kan je een soort mix van maken en Safari zachter zetten of YouTube juist hard en iTunes zacht. Ik zeg maar wat. Ik zou niet weten waarom je dat tegelijkertijd zou gebruiken, maar Discord, et cetera. Je kan dat dus het volume regelen, maar ook de outputs. Dus je kan zelf zeggen van ik wil iTunes standaard naar koptelefoon en ik wil Safari naar mijn geluidskaart sturen. Het is erg handig, omdat het eigenlijk een soort mixer is van je besturingssysteem. Je kan zelfs effecten toevoegen. Je kan een boost geven, je kan het geluid versterken. Je kan effect op gooien. Zullen VST's of audio units. Ik dacht alleen maar audio units. Ja. Audio units kan je aan toevoegen. Dus een effect op je output gooien. Equalizen, dat soort werk als je een bepaalde setup wil, dan kan dat daar. Is erg handig en je hebt een stuk meer controle over je geluid.